Holy Ground. Want hier begon het voor ons. Hè? Hier begon eigenlijk onze samenwerking. Wij hebben hier onze allereerste theatervoorstelling gegeven samen met The Legends We've Lost. Het was een andere show nog met Shirma Rouse. Maar zijn er misschien mensen die er toen waren, vlak voor corona was dat? Nee, niemand is allemaal nieuwe mensen. Wat was goed. Dat is gezellig. Dat is gezellig. En ik zie hier ook nog twee plekjes vrij. Of die mensen die dachten het is dezelfde show als vorig jaar, we komen niet. Kan. Dat kan. Nou ja, in ieder geval, ik hoop dat ze gezond zijn, dat er niks ernstigs gebeurd is. Maar mochten er nou mensen denken van, ik vind het ook wel gezellig om hier gewoon lekker vooraan te zitten. Ja. Hè, want we zijn gewoon eigenlijk gewoon, moet het lekker een ontspannen feestavond worden. Hebben jullie daar zin in vanavond? Ja, nee. Beetje dansen, een beetje meezingen gewoon met ons, ja toch? Nou, dat feestje kunnen we gisteren wel gebruiken, hè? Zo, dat moeten we toch niet meer hebben. We hebben zelfs al vergeten. Wie heeft het over penalties? Niemand. Vanavond nemen jullie mee terug naar de jaren 70 en 80. We gaan het hebben over muziek. Niet meer over voetbal, alleen nog over muziek. Ja, de tijd waarin onze helden hun grootste hits scoorden. Ja, dat waren dus hits die echt generaties meegaan. Hè? Die, die hele jonge mensen kennen, die de wat oudere mensen kennen. Die zijn eigenlijk onsterfelijk, die nummers. En dat geldt dan helaas niet voor de mensen die ze hebben gemaakt, want die zijn gewoon dood. Dat is eigenlijk de enige voorwaarde dat ze dood zijn. Dat spelen wij dus die muziek. Ja, klinkt heel ongezellig wat je nu zegt, maar geloof ons, het wordt een feest. Het wordt gewoon leuk en gezellig. Al klinkt als je zegt, we gaan door je zingen, dat klinkt heel anders. Nee. Maar het leuke is aan die hits, wat jij vertelt Marleen, is dat als je, die hits zijn wel heel herkenbaar natuurlijk. Als je één instrument zou horen, denk ik, dat is Raalte, gezien ze die vormen zijn, 100%. Meteen weten over welk liedje dat dan gaat. Dus Raalte, dit is een quiz, er valt wat te winnen, dus let op. Jelske, wat heb jij op On Your Sleeve? Candice Whisperer was, nou, daar was een mevrouw die dacht, ik ben gekomen voor dit nummer, ik ga het roepen. Gefeliciteerd, je wint een koelkast, hij staat al thuis. Al je favoriete boodschappen staan erin. Waanzinnig. Candice Whisperer van natuurlijk. George Michael inderdaad. Nou, de gehaalte is inderdaad niet vol. Patrick, wat heb jij meegenomen? Kees. Prins Kiss, hoor. Ja, dat is. Mogen we een heel klein beetje zacht licht, want dan kunnen we even kijken waar het allemaal. Oh, voor jullie twee natuurlijk heel goed. Hey, de Party Girls, ik verwacht er veel van vanavond. Hallo, welkom. Dit was natuurlijk inderdaad van een nummer van. Ja, precies. En het nummer heette. Kiss. Gefeliciteerd, jullie winnen allemaal koelkast. Die van haar. Nee. Dat is niet. Sorry, je mag hem halen. Oké, jullie zijn in vorm, maar Jens, jij hebt altijd wat speciaals in gedachten. Laat maar eens even horen. Oké, we beginnen met deze kant. Dit was natuurlijk Under Pressure. En het was ook natuurlijk. Is het iets van Pressure? Ik versta ze niet. David Bowie, dat klopt. Ja, David Bowie en Queen. Ik zeg het laat, maar let wel op, dat is wel fijn. David Bowie en Queen natuurlijk, Under Pressure. Maar ik snap de verwarring, want Vanilla Ice. Ja. Heb ik uit de jaren 90. Nee. Ik heb daar nog nooit een applaus voor gekregen, maar toch. Maar luister even, want die is niet dood. Nee, maar ja. Hij heeft wel heel erg geluisterd naar iets uit die tijd. Je kunt er nog wat klein stukje doen, Jens. Heeft hij het gewoon gejat, laat het maar zijn. Het door andere artiesten, hè? Zoals bijvoorbeeld weet ik in ieder geval zeker dat Justin Timberlake heeft 100% zeker geluisterd naar Michael Jackson. Ja, toch? Die heeft zich daardoor laten inspireren. Ja, en Bruno Mars, die heeft dan weer heel goed geluisterd naar James Brown. Mm-hmm. Want een van de grootste hits van Bruno Mars, dat had net zo goed een hit van James Brown kunnen zijn. True.